Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Mijn naam is Corrie de Jong en ik kom uit Sint-Anne. En ik ben al een paar jaar vrijwilliger hier bij Talent Café de Dijk. En daar begeleid ik een groep mensen met een beperking. En nou, dan zongen we om de 14 dagen. Ik ben ongesteld als dirigent, maar daar moet je je net te volle van voorstellen. Want ik doe het omdat ik het gewoon heel leuk vind. En mijn zongtalent is natuurlijk net van die aard dat het geweldig is. Maar de meeste dingen niet, nou ja, daar gaat het mee om. Ik heb een zuster, die heeft 2 jongens, die ben ik verstandelijk beperkt. En ja, daar ben wij, die winnen er altijd, ben we gerust mee worden. En ja, het is toch iets vertederends. Ze binnen altijd blier. En ik kan er heel makkelijk mee omgaan. Toen kwam de zon, nog half verborgen. We hoeven nooit te vragen van, nou, doe je, even mooi. Nee, ze binnen er altijd en ze vinden het altijd leuk. En je doet uiteindelijk net zo vol, maar de dankbaarheid en het plezier dat zij hebben, nou ja, dat komt bij mij weer om. Ja. Zij is geweldig en lief. Ja. En we doen ons altijd haar best. Dit is een hele fijne vrouw, maar wel heel veel geen goud missen. We hopen dat we haar nog heel lang bezig worden. Mooi. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.